hoe kun je op stemmen? Nou meneer, onze burgemeester heeft de uitspraak gedaan. Wat wilt je, anarchie of regeltjes? Dus ik als burgemeester schiet oes, nummer tegen de burgemeester van Maastricht op. En daar hebben we biljetjes voor gemaakt. Voor met de Vastenavond te stemmen, dus noem maar eens goed. Je mag een keus maken tussen één partij. Burgemeester Schiethoes of burgemeester Maastricht? Maar burgemeester Maastricht is voor regeltjes, karen liever niet, één richting en vergunning vooral. En boes burgemeester Schiethoes voor anarchie, vastelavondsanarchie. Wat wilt je? Dan kiezen we voor burgemeester Schiethoes. Dan is die voor u. Je mag je inleven bij Moes Forum nummer 10. En dan heb je deze opverdiend. Oh, ik ben mijn steekpenningen kwijt. Ik had in de berg steekpenningen, sorry meneer. Heb je het steekpenningen vergeten? Ja, maar ik heb al een pilsje van dus dat dan wel. Had je steekpenningen genoeg, ja? Ja, wat wilden mensen nog meer met de vastelavond? Een pilsje, een kijkpilsje, meer willen van niet.